En dan zien we iemand vanuit de Senegal. En ik denk dat we Jesse Hinshoff, die daar een sterren in de plek ziet, voor de prijs zien. Is hier, oppa, is hier. Wie gaat dan? Hulp, wie heeft hem mee gebouwen? Ik dacht dat er maar 16 erop te hebben zien. Het was Julien Leenders, als je dat kunt zien hebben. En de Julien van de Hoepers zit erop. Van 2,52, dat is de tweede plek. 2,52, Jules van der Hassel. Dat is hier de derde plek, 2,17. Steve van Sandel van Hitske Kuhn. De volgende race is alweer vertrokken en is al inmiddels bij de bediening aangekomen. Vijf is dat. Wie zit erop? Ja, weer een van onze jonge dames. Wie zit van Sandel van de Hoepers? Met haar super nummer 132. Heeft pole position en een redelijke afstand. De volgende door. 700 nummer. Yes, sir. De en we zien de Wienerlijn op de derde plek. Op de jonge dame. Lin van Boksel. En die betreft 559. Just maar kans van de heurtrappers. Kijk aan op de vierde plek. En die is 5. De nummer 3, 6 overklasse, 18 jaar. Beide gezien aangekomen. In de blauw. Wit-zwarte outfit. Super cool. Yes, sir. Die ziet dat iedere keer. Tijd van de vlaggenhoor. Nummer 75, op de top. Rob Wiemers van de Wiel. Gewonnen door 2-9-2. Op 2-9-2 staat op de derde plek zie je. 2-88. Bas Verhagen. Dan is op het race 8 overklassen. 18 jaar. We zijn inmiddels bij de eerste kompocht aangekomen. En gaan richting de tribune. De conclusie 2-8-2. Dat zou nog wat gewonnen moeten zijn. We gaan even kijken, want de foto is ouder, de ogen worden ook wat minder. Zelfs met de bril op, maar die is er toch bij. Nee, 2,38, Boris Wekermans op de eerste plaats. 2,40, Nick Linders op de tweede plek. En dan zien we op de derde plaats, inmiddels aangekomen door Ralf Stoppert. Op weg naar de losse beginnerslijn. 6,77, Steven Helvoort van Nick van Nieuwland. Op de vierde plaats, sluit aan 2,80. Bas van Leeuwen van de Flying Devil. Vuile Kees! Next race is Rich de Cantina. We zien daar volgens mij Buren van de Wiels voorop. Dat zou nog net zelf moeten zijn. Yes, Stoppers! En wordt dat bevestigd of wordt het duidelijk te wisselen gedaan? 122 is de tweede plek. De tweede, derde plek is 205. Is opnieuw Buren van de Wiels. En we zien nummer 85. Rick Kerkhoffs van de Wiels. Van de Wiels van de Wiels. Van de Wiels van de Wiels. Regen. Racing. Inmiddels aangekomen bij de kantine. Wie is op de pole position? Wie heeft de touwtjes in de handen? Het is 1-0-1, Timo van Engeland van de Rieuwse. Het schijnt op de volle door. 3-0-2, 3-0-2 staat voor. Hij staat hier in de Lienendorf. En als derde sluit zijn handen goed geld. In de geest van de rood. Trappiari! 3-0-2 heeft een kick in de B-plek. En staat hier overgenomen van 2-0-2. Dat is Jamie Groenendaal. Die moet genoegen nemen met de derde plek. Next race is coming. Nummer 13, Pieter van 79, Leuk Lippers, de nieuwe door. En achteraan op de tweede plek. En dan is er volgens mij weer een jonge dame ziet die zich in dit spel nog mengen. Yes, dat is double 7, oftewel andere laaghaals. Voor de 4 mix. Merrill 8 staat er. 7-0-3, op de vierde plek dan. Aansluiten in deze race. Dat is pas aan de deur. Dan zien we race 17 al aankomen. Dan ligt op de kop, 25, Brian van Neemwijk. Fietsclub Amazoy, gevolgd door 2,61. En 2,61 is Koning Hoogakker. En zo zullen fietsclub dus uit Gelder normaal. En dan third position zien we op dit moment nummer 41. Kasper Bubbers van de Leendorf. En nummer 4 is 8,4. Man met een mooie rukkenshirt. En die gaan we nu trekken. Dan zien we nummer 382. Die zien we voorbij komen. 382 staat voor. Die kan we gaan even verder. Ik bedoel, wisselen van techniek naar iedere draagtijd. 2,34 zien we daar komen. 2,34 staat voor Kevin Sisse. Dat betekent dus race 20. De man is hier uit Os, dus een lokale matador. Op de tweede plek in deze race 2,89 Niels Hobo van Amazoye. En we zien nummer 5,78 Kino van Hoos met de deurkrappers. It is coming, race 21. Hier komt precies voorbij. Nummer 56 en 56 is Rick Hippel. Precies, Rick op de kop, gevolgd door 2-4-1. En de Frikanen bedienen de deurkrappers. En die zetten even een aanval in. Maar toch, tweede plek moet blijven staan. 3-9-6 is nummer 3, is Mark Ariansen van de Flying Devils. Allee.
Dan zien we een mooie sprong. Op mij was het Joey, juist voor Joey. Eikel nummer 36, voorop in race 22. Gevolgd door 290. Wino van Rijswijk van Tisket Amazon. Dan zien we de derde plek, nummer 12, Ryan Rakel van het Bikewinds team. En we zien nummer 181 voor Anja Jacobs van Tisket Amazon. De vierde plek in deze race aansluiten. De eerste vier. De vogel, gevolgd door 2, 7-1, Len Verstegen, Tisket Nederland. En nummer 3 is die Slag van Hassel, de volgende door 7 en 20, dat zijn Geerkens. Dan gaan we derde en vierde regen bij Noemen. Nummer 3 in deze race is 104. Die rode is volgens nummer 4 is 120. Jelle van de Spijkel. Hey. En we zijn vertrokken bij de damesmooie Tjumta op het eerste stuk van Ruby Huisman. We kijken naar Ellen Jacobs die daar aan de leiding gaat. Ellen Jacobs, de dame uit Volkel vandaan op een eerste plaats. Start nummer 12, Ruby Huisman, 71 Bike Trans, die daar op die tweede plaats gaat. Dan kijken we naar de derde plaats, de 322. En de 322 is Shane Rakau. En dan gaan we kijken naar die belangrijke vierde plaats. Die belangrijke vierde plaats die gaat naar de wijkrijders, Naomi de Hoer. Watch the lights en we zijn vertrokken. We gaan kijken hoe daar mooi aan de binnenkant de dame uit Oost vandaan. Nikki van der Linden.